Saludos, es aquí ta HNO TV su boletín HNO. Amita Meritza Hakmat y me junto con Gonzalo Cuales. Anto es aquí ta información importante, interesante con nos timpabo e bia aquí tocante de HIX, Healthcare Information Exchange. Well, Meritza, Healthcare Information Exchange è un concetto mondiale ora che para lo che sta identificazione di paziente e tutto aspetto di paziente. Por cierto, che l'Hospital Novo di Otrabanda, che è il Medical Center, lo tiene sistema che in maniera también Erasmus Hospital in Rotterdam tiene. E penserà che non unicamente per l'ospedale, però hasta doctor di casi specialisti onde che non porta lo tiene accesso ai dossier di cada un paziente di corso. Va a entender ma spiegazione di chi realmente Healthcare Information Exchange sta inserà. HIX is een EPD, een elektronisch patiëntendossier. Het is een heel geïntegreerd systeem. Dat wil zeggen dat het niet alleen het klassieke patiëntendossier, dus de map van de patiënt, ondersteunt waar je de klinische aantekeningen maakt. Maar je zet in het HIX ook alle orders bijvoorbeeld. Dus een medicatieopdracht kun je erin zetten. Je kan er een order in zetten voor de radiologie. Je kan erin plannen. Je kan de hele OK-planning erin zetten. 70 ziekenhuizen die draaien al die zorgprocessen draaien al. Dus als je een standaard content koopt, weet je dat de zorgprocessen die daarin draaien, kan je eigenlijk gewoon overnemen. Nós estamos mirando aqui quanto custa nós podemos implementar door de clique op een botão en quanto informatie nós está ganhando eigenlijk een klik die een knop. Dat is een enorme verandering in het hele systeem, het hele gezondheidssysteem wat we hier gaan kennen op Curaçao. We testen verschillende processen van een nieuwe ziekenhuis en de verschillende afdelingen van een nieuwe ziekenhuis. En dat doen we door 7 testpatiënten, ze hebben ook mooie gekleurde hesjes aan vandaag, langs verschillende loketten te laten lopen. En op die loketten wordt de patiënt ingeschreven, hij wordt opgenomen, hij krijgt een behandeling, hij kan verpleegd worden. Er zijn heel veel vragen die eigenlijk vanuit de werkvloer naar boven komen van hoe gaan we dit oplossen? Waarop de mensen van HIX zeggen, ja luister, de meeste ziekenhuizen lossen dat op deze manier op. En dan zul je zien, dat is tot van het A tot Z, loopt dan het proces helemaal goed. Por ejemplo, een patiënt entra na intensive care, com malo bodrenta, ta bisabo quanto chance gente tem de sobreviver sua estadia na intensive care. Esse aí, para nós registrar em papel, é tomar roupa e tempo. Door que o sistema de HIX tem duas cifras em caba, nós temos que añadir par de coisas mais, en dat doen nós é percentage de mortaliteit van patiënten tem. We werken nu op papier en we kunnen iets opschrijven en daarmee is het klaar. Het grote voordeel is als je een elektronisch patiëntendossier gebruikt, is dat je alles registreert, dus ook alles kan terugvinden. Data is echt ontzettend belangrijk, want zonder data, en dat zien we een beetje in het oude ziekenhuis, kunnen we niet zoveel. En we voelen ook dat we data missen om slagkrachtig naar de overheid over te komen. Om bijvoorbeeld beleidsbepalers te kunnen overtuigen om bepaalde dingen wel of niet te doen. Preventie van ziektes. We weten eigenlijk niet eens hoeveel van bepaalde ziektes voorkomen op het eiland. Dat is natuurlijk eigenlijk schrijnend. Terwijl we weten dat het een groot probleem is. Nou, daar gaan we een enorme grote slag mee kunnen maken. Banden die zeggen, se você está tratando hobby patiënt, hobby malo, is ik denk dat trabalho hobby intensivo. Dus bij verpleging te continu te kunnen bij ding, bij dokter nang tambe, etc. Dus de bij bies tambe kon pisabo trabouta. Maar betekent wel dat we het moeten registreren. Als je het niet zelf registreert, kan je het niet vinden. We gaan onszelf dus verplichten om een registratieplicht te doen. Nou, wij zijn dat niet gewend. En dat gaat natuurlijk ook met een beetje weerstand. Dus er zijn mensen die zeggen, ja, maar dit heb ik nooit zo gedaan. Dat klopt, maar dat zal nu wel moeten gaan veranderen. Well, manera Bopomira, hope di nostro team esaki junto con Osturora, il famoso Pons Place di Hospital St. Elizabeth. E cosa che deve passare per il video, per sembra ora che ta HIX ta dona tur informazione di tur patient, tur momento. Anto interessante, importante tá, que não somente experto nang médico também tem acesso na informação aqui, pero abo também como paciente também tem acesso na boa informação médica. E maneira sempre, nossa recomendação está para seguir-nos via de nos médios tradicional, nos médios social, nos página de Facebook, like e share essa aqui, nos YouTube page HNO TV ou nos website hno.hospital para abo queda informar. Até a próxima ocasião.